Tata Movie and John Daka Boys. Love it for Tata. Ik ga naar de mede, was op hij kent hij hoort niet, hij is wijs, maar ik ken niet wat gaat dan zien. Ja, ik zie het. Je ziet niet dagen, je maakt elkaar daarmee bramen. Maar dan staat hij dagen voorkomt hij boer heen. Ken je? Je maakt het hier van ons mee braken. Auw, man. Tem gaat daar heen, ik heb hem net zo gaan los daar zo. Sinds dat we die kiezen daar zo. Auw, man. Sinds je mee braken. Maar die lijnen is naam man. Kijk, ons had je jala die voeten zijn uit ons scan man. Sinds je bro. Ja, ga rijdt je van mee man. Zie je toch? Wat ik ook klaar. Ja, speel daar man. Kom daar. Kom daar mee, bro. Oh. Sus gewoon. Ken je dat hier heen? Daar moet er zijn wat mogen. Allee. Oh ja? Ik zeg, wat gaat er nog niet zeggen, Guillaume? Ja, mijn broer zal chess gaan spelen, man. Oh, ja, wat gaat dan? Laat ik iets staan daar op, Jim, man. Ja, maar mijn vrouw was ook hier. Ja, maar is niks hier niet, man. Allee, was met daar gaan ze, Jullie, man. Daar gaan ze. Ja, was met daar gaan ze, man. Ja, opa niet, daar gaat daar. Opa niet. Dat typie daar. Is die? Je opa niet vangen hier, Jim, man. Wat is het? Je vangen hier, man. Je vangen hier, Jim. Wat vang ik me Je nou? vangen hier, was met daar gaan ze. Je mag met daar gaan als je Ja, wil maar wat met daar gaan ze? Je mag kijken wat ze doen daar gaan ze. Sta nee daar. Heel nou, Was met daar gaan ze, heel sta nou. net kapje, die toetje, Jim, man. Heel nou. Kapje, de roep, niemand kan je eten. Als je dan maakt mee, bro. Was met daar gaan ze. Ik doe daar Tu gaan vas a gente me dar a Ik doe daar gaan Eu te era me dar a seu. Ik doe daar gaan ze. Eu te era me dar a seu. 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 Ik doe daar gaan ze. Ja, maar daar gaat ze Eu ook, vas man. me dar a seu, gente. Eu vas me dar a seu, gente. Mas make it one cigarette.